Wijkleerbedrijf Venray viert een jubileum in het Schuttersveld. De zorgopleiding bestaat deze maand 10 jaar. Het wijkleerbedrijf leidt studenten op met een afstand tot de arbeidsmarkt. Zij lopen stage bij kwetsbare burgers in de wijk in Venray, dus die krijgen een extra handje. We zorgen dat de zorg meer mensen krijgt en waar onze studenten ook een kans krijgen in de zorg om daar te gaan werken. Zij hebben bijna allemaal een uitkering en hebben nog geen beroepsdiploma gehaald. En vanuit die situatie gaan we verder kijken om ze toch vertrouwen te geven, want vaak zijn ze heel kwetsbaar. Vertrouwen te geven en ook weer een goed gevoel als je ergens bij een team hoort of je bent aan het werk. Daar krijg je voldoening van, dat maakt je een ander mens en dat zie je ook gewoon binnen de opleiding gebeuren. Hoe iemand binnenkomt, hoe iemand gaat. Ja, dat is gewoon een groot verschil en dat doet ons goed, maar de student natuurlijk ook heel erg goed. Onder de gasten waren een hoop oud-studenten aanwezig. De opleiding zorgde bij velen voor een omslag in hun leven. Ja, toen is wel een beetje moeilijk, want ik spreek niet best goed voor de Nederlandse taal. Maar hier wel opleiding gehad voor ook een Nederlandse les. En stap voor stap ben ik ook doorgegroeid als A2 en naar B1. En nu is het beter. Ik heb geleerd dat met mensen hoe ga je omgaan. Ouders hoe kun je zorgen. Moet schoonmaken, stofzuigen, als hulp nodig bij boodschappen, bij lopen, alles thuis opruimen maken. Dat heb ik geleerd. Een beetje was moeilijk, alleen omdat corona was. Maar de rest was helemaal goed. Wat is er verbeterd in je leven sinds de opleiding? Ja, na in de opleiding, ik werk overal in de buurt hier als magazijnmedewerker. Ik kom uit Hongarije in de tijd voor 2002. Want er is hier meer goed open voor de activiteit, voor leren en zo. Toen ik ben hier aangemeld bij de gemeente Venray. En de gemeente Venray mij contact genomen voor een studie voor de zorg. En ik zeg dank u wel en ik ga door met de zorg studeren. Dus je bent een compleet ander persoon geworden? Ja, inderdaad. En hoe gaan de komende 10 jaar eruit zien? Nou, wat mij betreft hetzelfde. Nog hier en daar wat uitbreiden, denk ik. Maar ik hoef nog lang niet met pensioen. Dus ik kan de komende 15 jaar nog wel wijkleerbedrijf draaien. En dan hoop ik dat we ook wat meerdere gemeentes wat breder kunnen uitzetten. Horst en de Maas, Bergen, nou ja, misschien wel Brabant ook nog kan aanvullen. De jubileumdag bestond uit een feestelijk programma. Ik ga kijken, drinken, eten. Ja, dansen denk ik. Anders niet, ik weet niet de rest. Kan je ook een beetje goed dansen dan? Eigenlijk alleen mijn eigen traditie kan ik dansen. Want ik heb geen ervaring in andere dansen. Ik ga wel proberen. Ik ga meedoen.